Een wachtlijst bij Hoenersqualle Challenge for Dogs. Het is druk en deze tanname had alles te krijgen met de coronacrisis. Elke dien pakt het normale leven weer op, maar dat is voor een hoen lastiger. Eigenlijk is al vanaf het begin af aan wel duidelijk dat de corona wel heel veel problemen bij de honden heeft gegeven. En eigenlijk is het zo dat mensen die een hond hebben aangeschaft dat niet altijd heel goed doordacht hebben gedaan. Veel mensen werkten thuis, dus heel veel mensen hebben uiteindelijk, nu ze weer naar hun werk moeten, problemen met bijvoorbeeld alleen thuisblijven. Daar zijn honden eigenlijk niet voor geschikt. Dat moeten ze wel leren. Jacqueline weet precies hoe ze hoen wat leren moet. Om de problemen aan te pakken begint ze weer bij de basis. Als je hondje niet alleen thuis kan blijven, dan zal je dat helemaal opnieuw op moeten bouwen. Van begin af aan. En dan gaat het met name over in de bands een slaapplek creëren. En dan eerst ben je erbij, daarna ga je eens een keer naar het toilet. En zo bouw je dat op. En dat bespreken we in de les. We doen ook in de les dat soort dingen in de praktijk. Zodat mensen dat verder thuis kunnen uitbouwen. En dan kunnen we de volgende les in plannen voor een vervolg. Dat het wat langer kan. Dat ze ook wat vaker uit de bands kunnen. Als je kijkt naar problemen zoals niet gesocialiseerd, ja, dan zullen we toch dingen moeten gaan opzoeken om het voor de hond gewoon te maken. Dus bijvoorbeeld, wij hebben hier paarden staan, schapen, we hebben ganzen. En niet gesocialiseerde honden kunnen er enorm van schrikken. Dus gaan we die situatie wel opzoeken, maar dan wel opbouwend. Nu de coronacrisis onder controle is, zegt Jacqueline de toekomst rooskleurig in. Ik denk dat mensen die nu een hond gaan kopen, dat op een andere manier doen. En waarschijnlijk veel bewuster. Omdat ze zich bewust zijn van het feit dat ze werken. Dat de kinderen naar school moeten. Dat het misschien wel erg druk is, een hond erbij. Dus mensen zullen er nu wat meer over nadenken. En tijdens de corona was het natuurlijk, ja, je bent veel thuis. En het leek wel leuk voor de kinderen. Maar dat is natuurlijk niet, dat is een leuke reden. Maar er zijn nog veel meer redenen waarom je het zou kunnen doen. Of misschien moet laten.